Dag allemaal, welkom op mijn YouTube kanaal. We hebben vandaag weer van alles te doen. Ik had heel wat nieuwe kleren gekocht. Dus die zitten nu al in het wasmachine, want die moeten uitgewassen worden. We moeten ook nog handdoeken uitwassen. Ik moet de keuken helemaal schoonmaken. En daarna ook nog de vloer beneden poetsen. Dus laten we eraan beginnen. If only you could see. Don't you know that you're beautiful, just the way you are, just the way you came. Don't you know that you're beautiful, no matter what the scars, no matter what they say. And we'll shout it out, louder, prouder. Ain't no one gonna hold us down, 'cause you know that we're beautiful, just the way we are. Don't let them sell you all of their dirt. It all will come back once the tables turn. Bolder, go bolder. Het is jullie misschien wel opgevallen dat de intro in deze video anders is dan bij de vorige video's. Want bij de vorige video's had ik gewoon zo'n animatieve intro. Ik weet niet hoe ik het moet zeggen. Het was zo... ja, kijk maar gewoon naar een van de vorige video's als je wil weten wat ik bedoel. Maar ik had gedacht van, daar heeft niet echt iemand iets aan. Het is wel mooi om te zien, maar het is niet zo nuttig. Ik zal misschien zo eens een intro maken, gelijk ik op de meeste andere kanalen ook zie. Dat het eigenlijk een intro is die al een klein beetje verklapt over de video. Dus heb ik nu zo eens een intro gemaakt. Ik hoop dat jullie dat ook wel leuk vinden. Maar je mag altijd feedback geven in de reacties natuurlijk. So don't go changing. You're perfect as you are, just the way you are. Keep on shining. You're perfect as you are, just the way you are. Don't you know that you're beautiful, just the way you are, just the way you came. Don't you know that you're beautiful, no matter what the scars, no matter what they say. And we'll shout it out, louder, prouder. Ain't no one gonna hold us down, 'cause you know that we're beautiful, just the way we are, just the way you are, oh just the way you are. Ondertussen is de vaatwasser leeggemaakt en weer gevuld. En nu ga ik gewoon verder de keuken opruimen, zodat die klaar is om afgewassen te worden. Ik heb ook een vraag voor jullie en dat is, wat poetst jij het liefste en wat het minste? Dus ik zal de vraag zelf ook beantwoorden. Zelf vind ik het wel fijn, als ik dan toch moet poetsen, fijn om de vloer te dweilen. Ik zou zeggen dat dat mijn lievelingstaakje is. En het minst fijn vind ik stofvegen, omdat je moet dan altijd zoveel spullen verplaatsen om stof te vegen. Qua spullen en decoratie wat op je kasten staat en zo. Maar ik wil dus van jullie ook graag weten, wat poets je het liefste en wat echt het minst graag. En in de pombak zit je superveel ijsblokjes liggen, maar wij hebben een Amerikaanse koelkast en ik zag al dat die hendel precies vast hing. Dus ik was daar zo'n beetje aan gaan duwen en trekken en toen kwam er echt mega veel ijs uit. En ik heb dat gewoon allemaal in de pombak gegooid, maar ja, dan kon ik natuurlijk de pombak niet schoonmaken, dus toen heb ik het ijs moeten verplaatsen naar de pombak in de berging. Right now I feel the love that we said we would burn.
schuim in de pannenbak blijft maar stijgen. En dan kunnen we aan de afwas beginnen. De video is ondertussen al bijna 6 minuten bezig. Dus waar wacht je nog op? Zet het geluid wat luider en ga zelf ook aan de slag. En anders blijf je gezellig verder kijken en dan doe je straks wat je moet doen. Maar wat het ook is, jij gaat ook gedaan krijgen wat jij wil gedaan krijgen. We gaan er samen voor. Just listen, I miss you. And I know that I said all these things, but now when you're with her, I can see that you miss me. Ik zal jullie kort vertellen over mijn dag. Ik bedoel niet de dag dat ik dit gefilmd heb, maar nu vandaag de dag dat ik de voice-overs aan het inspreken ben. Dus ik had vandaag een vrije dag en heb eigenlijk tot namiddag in mijn pyjama gezeten, want ik was aan het uitstellen om mijn haren te gaan wassen, want dat is altijd zo veel werk aan dat ik het gewoon blijf uitstellen. Dus eigenlijk wel wat geluierd in mijn pyjama, maar ook deze video helemaal gemonteerd. De beelden bewerkt, maar ook de voice-overs nu aan het inspreken en muziek aan toevoegen. Ik heb ook eten gekookt, was gedaan. Ik ga zelfs ook nog de lakens verversen. Ik ga dat ook filmen voor jullie. En ik denk dat het dat dan zo wel wat is voor vandaag. Everybody's business. Why don't we all calm down? Why don't we all calm down? I think I'm the wrong size. Not enough room for everybody's egos. Why don't we all calm down? Why don't we all calm down? On and on it goes. Round and round the rodeo. Breathing out air for a minute. Taking my time to begin with. On and on it goes. Swinging down in life, you know. Breathing out air for a minute. En hier eindigt zo dadelijk de clip over de keuken. Jammer genoeg al. Ik weet niet goed wat er gebeurd is. Ik denk dat de batterij van de camera uitgevallen is. Want ik was helemaal nog niet klaar. Maar ja, je kunt er wel inbeelden hoe het verder gelopen is. Ik heb ook gewoon de andere aanrechten nog afgeveegd. En hier was ik aan het sukkelen, want ik had zo'n haarband uitgewassen. Zo'n haarband die je aandoet als je je gezicht gaat reinigen of als je gaat schminken. Maar dat is zo'n haarband met een grote strik. En bij het wassen was die strik dus van de haarband losgekomen. Dus het was even een beetje prulwerk om die er terug aan bevestigd te krijgen. Always pretty smiles are covering her faces. You know it is all lies. You know it is all lies. Hey, would you rather stay right here? Make everything disappear. You play my favorite song. Put your rose-colored glasses on. What if we stay right here? Make everything disappear. Lay low in the beaching sun. Put your rose-colored glasses on. Yeah. Put your rose-colored glasses on. Yeah, yeah, yeah.
Even if you tried, you wouldn't understand it. Maybe something's missing inside of you. Just a bit of sugar to that horrid bitter. Maybe you taste different. Hold up, baby, I can't sit beside you while you're going on about your simple life. Nothing left you thinking that maybe you're not different. Go on, blow up your ego, your undenying, undying ego. Oh, look here he goes, stepping on toes with his humble and everlasting ego. Normaal doe ik een raam open zodat ik die badkamermat buiten kan uitklappen, maar nu, for the sake of this video, heb ik die binnen in de badkamer zelf uitgeklopt, maar daar had ik toch wel spijt van. Ik ga het vervolgens gewoon dat terug uit het raam uitkloppen, want zo maak je toch nog meer stof in je huis, hè. Hold up, baby, I can't sit beside you while you're going on about your simple life. Nothing left you thinking that maybe you're not different. Go on, blow up your ego, your undenying, undying ego. Oh, look here he goes, stepping on toes with his humble and everlasting ego. Oh, here he goes, here he goes, here he goes. Oh, here he goes, oh, here he goes. Oh, here he goes, here he goes, here he goes with his humble and everlasting. Ja, en in deze clip zie je dat het beeld niet altijd even scherp is, maar ik heb het er zoveel mogelijk uitgeknipt. Daarom zie je soms een schotelvod veranderen in een handdoek, omdat ik dat beeld geknipt heb, omdat dat ineens wazig werd. Maar ja, dat is niet zo erg voor een keer. Ik weet niet zo goed hoe het komt, maar bon. That would be a lie. Go on, blow up your ego, your undenying, undying ego. Oh, look here he goes, stepping on toes with his humble and everlasting ego. Oh, here. Vergeet zeker niet om feedback te geven over de intro, de nieuwe intro. En om te laten weten wat jij het liefste poetst en wat het minst graag. En dan zie ik jullie graag weer terug bij de volgende video.